Ja, goejoen alweer. Mensen in de sale, mensen thuis op de stream. Hallo, mensen op de stream. Hallo, fijn dat jullie kijken. Een speciale Iepen-up deze keer, namelijk een Iepen-up met theater. We hebben het hier heel gezellig gemaakt. Sommige mensen zakken al onderuit in de bank. Maar dat is dan dit keer niet voor de televisie, maar voor theater. En een theatervoorstelling heeft een pauze. Dat willen mensen thuis niet aandoen. We hebben ook nog Meindert Talma die liedjes komt zingen. Dat betekent dat ik me heel snel stil moet gaan houden. Laat u even horen voor onze voorstelling vanavond. Hoofdletter 3 met Dek jij de lading even. Soms zit je ergens. Hebben jullie dat ook? Zo bewust van jezelf. Je handen. Waar laten normaal mensen hun handen? En het enige wat ik kan denken is, waarom ik? Waarom hier? Ik pas niet, ik vloek. Ik ben het kleedje op de bank in net een andere kleur roze. Ik ben de olijf die onderweg naar je mond in de mayonaise is gevallen. Ik ben dat plasticje om je vaatwastablet, wat niet kan smelten in water, maar je denkt van wel. Dus je stopt me gewoon zo met dat tablet erbij, je vaatwas erin en dan doe je hem aan, maar ik los niet op, dus je vaat wordt niet schoon. Dat ben ik. En nu sta ik hier en kijken jullie allemaal naar mij. Maar waarom ik? Ik kan niet zingen. Ik kan niet op één been op een bal balanceren. Ik kan geen liedjes spelen. En ik weet niets van auto's. En ik weet niets van kleuren. Ik kan niet inlijsten. Ik kan niet stofferen. Ik kan niet de juiste woorden in een tekst markeren. Ik kan soms niet eens in de maat. Of hele zinnen. En ik weet niets van computers. Ik kan niet de juiste lampjes kopen. Niet de juiste muesli. Ik kan niet voedzaam koken. En ik vind het ook moeilijk om ermee om te gaan dat er alleen maar om mij te zien zoveel mensen hier naartoe zijn gekomen. Ik kan niet stilzitten. Ik kan niet opstaan wanneer de wekker gaat en ik weet niets over nanotechniek. Ik ken alleen toevallig het woord. Vroeger bij touwtje trekken op de kermis stond ik altijd aan het verkeerde koord. Ik kan niet in hoge bomen klimmen, niet met een skateboard springen. Als mijn afspraak begint, sta ik nog lang niet binnen. Ik kan niet volleybal. Niet cricket, niet zagen met de hand. Ik durf hete dingen niet uit de oven te halen. Ook niet met een ovenwand. Ik kan niet hoofdrekenen. Niet op het goede moment mijn schouders ophalen. Mijn knieën hebben altijd schaven. Ik kan mijn tenen niet los van elkaar bewegen. Ik heb geen modellenmaten. Ik kan de mensen die dat willen niet met rust laten. En maakt niet uit hoe nieuw ze zijn. Er komen altijd in de ellebogen van mijn truien gaten. Ik kan geen nette e-mail schrijven. Ik kan niet te lang alleen blijven. Ik kan 's avonds als ik moet slapen niet stoppen met googlen naar plaatjes van geiten. Ik kan niet volleyballen. Ik kan niet sjoelen, niet solderen, niet mediteren. En ik kan niet boos worden als ik onbetaald werk moet doen. En ik durf niet te rijden op de snelweg. Of in een auto. In het algemeen. En toch sta ik hier. En kijken jullie naar mij. Maar waarom ik? Of kwamen jullie voor Gerson? Ja, dat is het, hè? Je zag Gerson Meen staan en toen ben je gewoon gekomen. Je zijn hier helemaal niet voor mij. Ik zie het aan je. Dames en heren, welkom bij het beste jurylid van Nederland. De kandidaten van vanavond zijn Charlie Ranzijn en Nicole Kaandorp. Zij zullen beoordelen Gerson Meen. Ja, laat ik beginnen met te benadrukken dat ik veel respect heb voor je keuze om op dit podium te klimmen. Het getuigen van moed en dat pleit in je voordeel. Maar dat wat je vervolgens op dit podium gaat doen, dat is gewoon ronduit belachelijk. Ik heb nog niks Zeg maar, gedaan. nee, laat me even uitpraten. Dat je hier durft te staan met een gitaar. Alsof er nog behoefte is aan een singer-songwriter. En dan die muts. Het is 2018, man. Die shit is passé en dat weet je zelf ook. Je kan wel een keer
zeg maar, iets hebben uitgebracht wat op een hitje lijkt. Maar te luisteren in de betere Albert Heijns en de Bijlmer, maar dat is gewoon niet genoeg. Je bent een beetje een eendagsvlieg die, zeg maar, weigert dood te gaan. En dan van ons verwacht dat we hem helemaal de tyfus in prijzen, omdat hij zogenaamd een natuurwetten tart. Maar een eendagsvlieg kan tot wel 4 jaar, hè, 4 jaar leven als larve onder water. Daar waar niemand last van hem heeft. Daar waar niemand hoeft te luisteren naar zijn spitsvondige teksten, zijn virtuoze gitaarspel. Daar waar niemand empathie hoeft te tonen voor zijn o zo zware kunstenaarsbestaan. Laten we wel wezen, je manager is waarschijnlijk gewoon je oppas. En je geld komt sowieso uit een potje. Dus maar ik snap dat er in Nederland plek is voor mensen zoals jij. Kunstenaars die niks bijdragen aan de maatschappij. Maar wat mij betreft zou zo'n plek een geluidsdichte ruimte zijn. Waar je niemand kan lastigvallen met dat wat jij kunst noemt. Ja, ik vond het toch net niet helemaal, Charlie. Je hebt talent om te jureren, kunnen we niet omheen. Goede zure uitstraling van nature. Je kunt lekker afkafferen. Je geeft mij als kandidaat niet de ruimte om te praten, goed. Ja, maar dat is ook Ik ben even. Je geeft me niet de ruimte om te spelen, eigenlijk nog beter. Maar vervolgens word je voor mijn gevoel toch net iets te vakkundig. En daar moet je mee uitkijken bij het jureren. Ik hoor ook net iets te veel jargon voorbij komen, waardoor het me gewoon niet... Kijk, als jij praat, moet ik moet het voelen, hier. De mensen thuis moeten wat voelen. Sorry, ik vind dit heel lief bedoeld, maar ik word een beetje afgeleid. Wacht jij maar even op de gang. Ik kom zo bij. Ja, Char, ik lees dat je helden Henk-Jan Smit, Simon Cowell zijn. Ik noem hem Gordon. Is leuk, maar dat hoor ik gewoon niet terug in je performance. Daarvoor blijft het toch net iets te vlakjes. Het is helaas een nee voor mij. Je bent niet door naar de volgende ronde. Bedankt voor je deelname. Iedereen met een beetje internetverbinding thuis denkt tegenwoordig maar dat ze jurylid zijn. En dan hier door de mand komen vallen. Jureren is een fucking vak. Goedenavond, dames en heren. Dit is het weer. Zoals je op deze weerkaart kunt zien, schijnt vandaag overal de zon. In het noorden, midden, oosten, westen, zuiden van het land. Het wordt minstens 25 graden. En aan de kust staat een lichte wind. Dat betekent dat we allemaal weer in onze zomerkleren naar buiten kunnen. Die hoeven de kast niet in. Nee. Je loopt over straat, biertje in de hand. Onderweg naar het park. Je hoeft niet te werken. Het is vakantie. En het gras is zacht en droog. Je kan er gerust in liggen. Daar worden je mooie kleren niet vies van, want ik heb een kleedje bij me. We zitten in een cirkeltje. We hebben een gitaar en een fles wijn, misschien olijven. En iemand maakt een goede grap. We lachen allemaal en we nemen ook een foto. We laten hem 38 keer afdrukken bij de HEMA, zodat we er allemaal één mee naar huis kunnen. Die van mij hang ik op de koelkast. Want jullie zien er zo mooi uit. In dit licht, in de zon. Zo verliefd, zo zonnig. Zulk weer is het. Dat kun je hier nog niet zien in de zaal, maar als je straks naar buiten gaat, dan schijnt de zon. Ik beloof het. Is er alweer een zonnestraalweg die ik eventjes heb gemist? Hij kwam in een flits, hij schoot lachend voorbij. Ik had even mijn ogen dicht. Voor de zoveelste keer zit ik alleen in het donker en teken ik het licht. En het is weer geen gezicht. Waarom leven we niet in een folder, niet in een folder? In folders gaat de zon niet onder, niet in een folder. En altijd de laagste prijs, dus in een folder zijn we allemaal rijk. Plak mij maar vast in een folder. Ben in de war, ben van me apropos, ik was eventjes goed van slag en iedereen lacht. Blijkbaar kan je hier niet verliezen. Is het door mensen bedacht? En zo ja, waarom doen we het dan niet gewoon in het echt? Halleluja. Komt de wind en die blaast me voor de weg.
Waarom leven we niet in een folder, niet in een folder? In folders gaat de zon niet onder, niet in een folder. En altijd de laagste prijs, dus in een folder zijn we allemaal blij. Plak mij maar vast in een folder, ja. Goedenavond, dames en heren. Dit is het weer. Ja, ik heb het dus net even gecheckt. En het regent straks. Als jullie naar buiten moeten. Ja, en ik heb dus net gezegd dat de zon zou schijnen, maar dat doet hij dus niet. Ja. Ja, en nu stel ik jullie dus teleur. Dat spijt me gewoon. Dat spijt me gewoon echt. Maar je moet het ook niet. Je kan zoiets ook niet beloven dat de zon schijnt. Maar dat heb ik toch gedaan en dat was dan dom. Nou ja, goed. Het spijt me. Nee, maar het spijt me echt. Avocado's maken de wereld kapot. Glitters maken de wereld kapot. Rietjes, vloggers en spiraaltjes maken de wereld kapot. OV-fietsen maken de wereld kapot. Sigarettenbietsers maken de wereld kapot. Bakfietsvaders, luizenmoeders en alle VPRO-programma's maken de wereld kapot. Babyboomers maken de wereld kapot. Kurkuma maakt de wereld kapot. Wifi-wachtwoorden, ontbijtgranen en glutenvrije pasta maakt de wereld kapot. Het milieu maakt de wereld kapot. Geitenwolle sokken maken geiten kapot. Politiegeweld, plastic en piemels maken de wereld kapot. Plastic piemels maken de werk kapot. Smalltalk en de VVD'ers maken de wereld kapot. De dividendbelasting, dat Bonnetje en Stef Blok maakt de wereld kapot. Aanhalingstekens maken de wereld kapot. Stoepranden maken je gezicht kapot. De intratuin, de zesjescultuur en creatief gebruik van rode bieten. Maar als je het gewoon in blokjes snijdt en in je salade doet, is helemaal oké. Maar, zeg maar driehoekjes of andere geometrische figuren, dan maak jij de wereld kapot. Dus, Gerson. Het beste jurylid van Nederland? Ja, jureren in het beste jurylid van Nederland doe ik er tegenwoordig een beetje naast. Kijk, zelf voor jury staan in talentenjacht is nog steeds mijn grote passie hoor. Mm-hmm. Maar daar kan je gewoon tegenwoordig de rekeningen niet van betalen. En wat zijn je plannen? Ik heb op dit moment niet zulke hele grote plannen. Kijk, ik bevind me toch een beetje in een soort voorportaaltje van een midlife crisis. En het feit dat ik me daar heel bewust van ben, maakt toch dat je het wat rustig aandoet allemaal. Ja, maar de allerbeste willen zijn? De allerbeste willen zijn. Dat heb ik toen in de tijd eens geroepen, hè. Nou weet je, ik denk dat iedereen die de allerbeste wil zijn in dit vak, het per definitie niet gaat kunnen worden, omdat die wens op zichzelf verlammend werkt. Kijk, ik geloof best dat het je een eind zal brengen, zo'n mentaliteit, maar die laatste metertjes glorie? Voor die laatste metertjes glorie moet je toch naar een plek in je hoofd waar geen bewijsdrang bestaat. Een plek waar alleen datgene zich bevindt wat je op dat moment aan het maken bent. Wat je tot op atomisch niveau kunt verfijnen zonder verdere ruis. Een plek waar je geen hoger doel meer najaagt met je kunst. Waar je kunst zelf het hoogste doel is geworden. En ik wil ook gewoon kunnen genieten van wat ik doe. Ik vind het tegenwoordig al bevredigend als ik iets kan maken waar ik me een paar jaar later niet voor hoef te schamen. Singer-songwriters maken de wereld kapot. Interviews maken de wereld kapot. De mensen die deze stream kijken maken de wereld kapot. Willen we het over Kanye West hebben? Taylor Swift maakt de wereld kapot. Mensen met een fanny pack, maar zonder aansteker. Ja. Gewoon Zionisme, extremisme, Facebook-algoritmes, happen naar Pijnigburg en Heinekenbier. Maakt de wereld kapot. Die foto van je lunch, /bruiloft, /kind of alpaca, maakt de wereld kapot. Alpaca's maken de wereld kapot. Witte mensen maken de wereld kapot. Spoken word maakt de wereld kapot.
Oploskoffie, oploskoffie, oploskoffie. Het ging me toch met een vaart naar beneden en voor je het weet kijk je RTL Boulevard. En is dat opeens het spannendste ding dat je ooit deed deze week. En het gluren naar de billen van de buurvrouw staat op nummer 2. En je zoekt je surf naar een plekje achter de horizon, maar je doet gelukkig nooit je vleugels echt helemaal spreiden. Je vliegt wel weg, maar komt altijd terug. En gelukkig maar, want ze hebben je nodig hier, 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 hier. Vergeet de tomatensaus niet. Schiet op, schiet op, schiet op. En papa, wat is ovulatie? Ik leg het je nog wel eens uit. Vanuit mijn kamerraam kan ik de hele stad zien. Oei, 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 oei. En soms zwaait ze terug. Waarom zink je elke keer in een pool van onbedoeld lacherig gedoe over alles wat je nog had willen doen? Zeg me dat het hier niet stopt, niet op dit station. Er is nog een beetje stoom over in de ketel. Dus je staart langs je afwas naar het canvas achter het glas. En je zoekt je surf naar een plekje achter de horizon. Maar je doet gelukkig altijd wel weer naar huisje komen. Wai, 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 wai. Vandaag of morgen dan doe ik het echt. Nee, tot zo. Vergeet de tomatensaus niet. Schiet op, schiet op, schiet op. En papa, wat is ovulatie? Ik leg het je nog wel eens uit. Vanuit mijn kamerraam kan ik de hele stad zien. Oei, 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 oei. En soms zwaait ze terug. Blijf nog even, papa, blijf nog even. Ga nog niet weg. Ik lijk steeds meer op je, je blijft het zeggen. En terecht, als je gaat, kom dan terug. En vergeet de tomatensaus niet. Schiet op, schiet op, schiet op. Papa, wat is ovulatie? Ik leg het je nog wel eens uit. Vanuit mijn kamerraam kan ik de hele stad zien. Oei, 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 oei. En soms zwaait ze terug. Vergeet de tomatensaus niet. Schiet op, schiet op, schiet op. En papa, wat is ovulatie? Ik leg het je nog wel eens uit. De ovulatie, of ijsprong, is de totstandkoming van een eicel in een van de 2 eierstokken. Dit proces vindt bij de vrouw 1 maal per menstruatiecyclus plaats, in het midden van de cyclus. Daarbij komt er in de ovaria een eicel tot rijping. Het moment dat deze eicel wordt afgestoten noemt men de ijsprong. Dit heet zo omdat de ovaria niet rechtstreeks aan de eitrechter en dus de eileider ofwel het oviduct vastzitten. Nee, deze hangen aan een vlies aan de eitrechter vast. Het rijpe eicelletje moet dus een kleine sprong maken om in de eileider terecht te komen. Dus meneer Meen, heeft u nog last van irritaties? Nou, Of jeuk? weet je waar ik me mateloos aan kan irriteren? Je zit in de tram, toch? Trein, bus, metro, maakt niet uit. Nee. Ja? En een paar stoelen verder zit iemand op met van die meenemspeakertjes op vol volume naar muziek te luisteren, toch? Maar ik bedoel, dus niet. Ik heb dus nog nooit zo iemand gezien en gedacht van, wow, die is echt van die muziek aan het genieten. Die gaat er helemaal in op. Dat is toch pure provocatie? Zo iemand stapt toch zo'n bus in met het idee van, ik ga me toch een statement maken deze hele busrit lang? Het zijn altijd van die hele strijdlustige liederen ook. Je zal zo iemand nooit eens betrappen op een sonate van Bach in B-mineur. Het zijn ook altijd mannen.
Ze zijn ook altijd heel slecht gekleed. Kijk, niet dat daar wat mee mis is. Ik bedoel dat je goed recht je slecht kunnen kleden als je dat wil. Ja, oké. Interessant. Ik had het meer over jeuk op een iets persoonlijkere plek. Nou, bij mij thuis in de hal Ja, nee. Ik bedoel... staat zeg dus maar- een piano. Nee. En moet je voorstellen dat er iemand die niet per se muzikaal onderlegd is, die ruimte, mijn hal komt binnenlopen, toch? Diegene ziet die piano en die denkt, wow, een piano, weet je wat ik doe? Ik ga even net doen alsof ik een liedje aan het performen ben. Toch? Nou, Diegene gaat achter die piano zitten. Gaat vrij overdreven, gekscherend, net doen alsof hij of zij een liedje aan het performen is. Toch? Wat willekeurige noten aanslaan, jolig stemmetje opzetten, gek gezichtje erbij, dat soort dingen. Nou, dat moet vervolgens gefilmd. Belandt op alle sociale kanalen. Ik, niets vermoedend door mijn timeline banjeren, stuit erop. Nou ben ik er laatst dus achter, is heel gek, dat het dus zo is dat ik niet bij machten schijn te zijn om het parodiegehalte van zo'n event te kunnen registreren. Ik zie namelijk zo'n filmpje en ik zie letterlijk wat ik zie en ik denk zo. Merkwaardige akkoordjes heb je daar uitgekozen voor dat ABBA-koffertje, vriend. Dat klinkt echt heel slecht. Jij kan niet zo goed piano spelen. Jij kan net zo goed niet piano spelen. Volgens mij kan jij echt helemaal niks. Oh, gek gezichtje erbij. Jij zou zomaar eens een heel licht handicapje kunnen hebben. Niet dat daar wat mee mis is. Ik bedoel dat je goed recht gewoon gehandicapt kunnen zijn. Moet je ook maar net kunnen. Ik word omringd door idioten. En de grootste woont in mijn hoofd. Tijdelijk gehuisvest en anti-kraak had beloofd na 2 maanden weg te gaan. 1,5 jaar geleden. Nu klaagt hij mij soms aan voor huisvredebreuk. Zo ben ik laatst gedaagd voor mijn hersenhelftrechter en een jury gespleten persoonlijkheden. Omdat ik per ongeluk heel even nadacht over de zin van dit leven. De jury praat als hoofdpijn door elkaar heen, maar weldra worden ze het eens. Schuldig. Of ze nog 1 keer een uitzondering zouden willen maken. Mijn schouders tillen al onze zaken. Nee. De rechter hamert op mijn hersenstam. Dit is uw zoveelste overtreding. U bent een gevaar voor uw omgeving en onze beleving van het heden. Het is beter als u de tent verlaat. U krijgt 2 weken om uw gedachten in te pakken, uw emoties op te breken. Ze waren nooit wat waard. Daarna zult u nooit meer weten wat er in uw hoofd omgaat. Dames en heren, dit was de eerste helft. De eerste helft, even, laten we even horen voor hoofdletter 3. Ja, en terwijl zij even gaan kijken over het spektakel en de gebruikelijke theaterpauze nemen. Gaan we naar de echte volkszanger uit de Worden. Tegenwoordig wonende te Noordhorn, correct over de grens. En dat is uw eigen Meinde Talma. Applaus. Soms als mijn ouders ergens heen zijn en ik me wat depressief voel, omdat ik weer eens verliefd ben op een meisje dat ik goed ken. Ze kent mij ook en daarom wil ze niet. Geen meisje is ooit op mij verliefd. Dan pak ik mijn seksboekje dat ik verstopt heb in mijn bureau. En trek ik mijn spijkerbroek uit. En dan ga ik liggen op mijn bed. En dan bekijk ik alle plaatjes. En dan lees ik de verhaaltjes. Kom doch mal rüber, Junge. Und setz dich zu mir hin. Und schau mich an.
Ich habe enorm große Dinge. Da bin ich richtig stolz drauf. Oh ja. Sag mir dein Geheimnis, Junge. Deine heiße Küsse auf meine volle Brüste. Deine Erregung ist nun so stark. Mijn Leidenschaft ist entfacht. Als ik na een tijdje wakker word, trek ik mijn spijkerbroek weer aan. En dan ga ik naar beneden. Ik pak de koekjes stromen. Ik heb geen echte honger, maar eet wel alle koekjes op. Ik doe de televisie aan en zet hem op Duitsland 1. Om 6 uur begint de sportshow met Karl-Heinz Rummenigge en Karl-Heinz Förster en Hans-Peter Briege. Ich denke, das Geheimnis des Fußballs ist der Ball. Und der Ball ist rund. Wäre er eckig, wäre er ja ein Würfel. Und im Fußball ist es wie bei der Liebe. Der Ball muss hinein. Wir wollten in Hamburg kein Gegentor einkassieren. Das hat auch bis zum Gegentor ganz gut geklappt. Ich denke, wir spielen am besten, wenn Ihr Gegner nicht da ist. Wenn kein Gegner mehr da ist Fußball richtig schön, ne? Ja, dankjewel. Dat was een liedje dat zich afspeelde begin jaren 80. We zien hier ook een Duitse volkszanger Heino samen met de Casanova, de voorzitter van de stichting Hobbyrock, waarin ik ook een plekje heb. En de Casanova die was afgelopen vrijdag, was hij jarig. Daarom speciaal voor hem even het volgende liedje Hobbydrinker. Daar hij onlangs voor mij een clipje naar mij mailde. Hij zei van, misschien kun je dit clipje wel gebruiken bij jouw liedje Hobbydrinker. Dus dat was aardig van Kees. Ik zal het clipje even aanzetten. Je drinkt 30 flessen op een dag. Je giet het bier zo uit de fles naar binnen. Rechtstreeks van de mond naar de maag. Zonder eenmaal te hoeven slikken. Het is de hobby van veel mensen, om heel veel drank er doorheen te jensen. Een kratje bier, een liter whisky op één dag is wel wat risky. Maar als je eenmaal aan het drinken slaat, ga je ook door tot het naadje. Het is de hobby van veel mensen, om heel veel drank er doorheen te jensen. Het is de hobby van heel erg veel mensen. Hobby, hobby, drinker. Hobby, hobby, drinker. Hobby, hobby, drinker.
Dankjewel. En met de Kees Nova, Kees de Vries, hier ook woonachtig te Leeuwarden, speel ik voor het eerst met de band. In 1995 was dat in de Vere Kelderbar. En na het eerste optreden toen voltrok zich het volgende. Dat gaat over dit liedje Crucifix. Even kijken hoor. We speelden in de kelderbar en daar stond ze volledig gekleed in het zwart. Ze keek de hele tijd naar mij en ook ik hield mijn ogen geen seconde van haar af. Ze zei dat was een mooi concert, ik zei dankjewel. Ik wil je iets zeggen, maar het is wel wat vrijpostig. Ze zei ga je gang, ik zei ik ben jaloers op jouw crucifix, omdat die hangt tussen jouw borsten. Jouw koele grandeur, jouw heerlijke geur. Ik kijk naar jouw beelden en ik denk aan de hemel. Schitterende man met het hoofd vol wilde seks en rock en roll. Ze keek me spottend aan en zei, ja zo'n crucifix, dat is niet niks. Geloof jij in God? Ik zei geen idee. Soms zeg ik ja en soms zeg ik nee. Na het 6e biertje nam ze me mee naar huis. Ik stond strak gespannen als een banjo-snaar. Ik was nog groen, al losgeraakte BH was een paradijselijk visioen. Jouw koele grandeur, jouw heerlijke geur. Ik kijk naar jouw beelden en ik denk aan de hemel. Schitterende man met het hoofd vol wilde seks en rock en roll. Ik kwam terug van het toilet, ze lag daar poedelnaakt op bed. Ze zei waar wacht je op? En met een dikke rode kop deed ik flink mijn best, maar was een beetje snel klaar. Ze zei dat ging best aardig voor een eerste keer. Grandeur, jouw heerlijke geur. Ik kijk naar jouw beelden en ik denk aan de hemel. Schitterende man met het hoofd vol wilde seks en rock en roll. Dank u wel. Is dat weer tijd of niet? Eentje, oké. Doe ik er eentje over de stadskabouter. De stadskabouter, het is een bekend figuur in de stad Groningen. Daar heb ik de laatste jaren het meest vertoefd. Een klein mannetje die heel snel op zijn sportfietsje keihard door het centrum jakkert. Oude vrouwtjes omverrijdend. En ik heb zijn leven een beetje ingevuld. Het is een bekend figuur, maar niemand weet hoe hij heet of waar hij woont. Het is al jaren een raadsel. Kijk, snel, snel, daar komt uit het niets de stadskabouter op zijn racefiets. Met zijn handjes in de beugel trekt hij een fikse sprint. Hij heeft een rossige ringbaard, maar ziet eruit als een kind. Uit zijn Walkman klinkt bliep, bliep, moderne
Synthesizer muziek, razendsnel fietst hij door de stad. Niemand die ooit een goed gesprek met hem heeft gehad. Want bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Hoe planten en beesten leven is hem totaal onbekend. Niemand die hem hierover ooit iets heeft verteld. Hij heeft schoenmaat 34 met genoeg ruimte voor de tenen. Zijn huisje is groot genoeg voor een vrouw met lange benen. Maar zulke vrouwen moeten niks van hem hebben. De stadskabouter lacht erom. Hij vermag zichzelf wel met keihard fietsen en bliep, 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 bliep. Synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Bliep, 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 bliep. Synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Solo! Een paar uur fietsen door de stad heeft de stadskabouter er wel weer genoeg van gehad. Hij fietst naar zijn huisje, maakt een lekkere hutspot en pakt na het eten gauw zijn laptop. Een grote glimlach om zijn mond, want via www.amazon.com bestelt hij allerlei obscure synthesizerplaten uit Japan en de Verenigde Staten. Bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Bliep, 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 synthesizer muziek is goed voor de ziel van de stadskabouter. Dames en heren, Meindert Talma. En dan is het... Dan wacht je tot Meindert zijn plakje voen had. Ja, moet even weer op het zwarte beeld zetten. Ja, helemaal goed. Prachtig. Dankjewel, Meindert Talma. Had naar boek uit, bij plaat, ik zou zeggen, al je keepje of naar de bibliotheek om het even te hieren. En er is nou tijd om verder te gaan. En het is nu tijd om verder te gaan met de tweede helft van de voorstelling van hoofdletter 3. Applaus! Goed, ja, in principe mag hij dus af en toe best eens neger tegen me zeggen. Waarom, zult u zich afvragen? Omdat het lekker bekt. Omdat het uit zijn mond bijna poëtisch klinkt en het shock-effect kleiner is als hij er lief bij lacht. En hij was een goede gastheer. Hij schonk lekkere witte wijn. Totaal irrelevant, omdat hij het al jaren doet. Exact zo met die klemtoon en dat vaderlands accent, omdat het van zijn vader moest.
Of mocht of onbewust werd opgepikt. En paplepels zijn altijd in de buurt. En eigen keuzes vallen vaak niet ver van de stamboom. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Totaal irrelevant. Omdat gewoontes de norm zijn. En de rest onnodig veel vorm. Als bij een veel te goed bedeelde vrouw. Totaal irrelevant. Oh, en paplepels zijn altijd in de buurt. En eigen keuzes vallen vaak niet ver van de stamboom. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Oi, de paplepel. Oh, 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 oh. Totaal irrelevant. Omdat hij maatschappelijk betrokken content creëert. En wist je nog laatst toen je een anti-racisme reclame had geregisseerd? Omdat hij een dozijn aan donkere vrienden heeft. Oi, de paplepel. Oh, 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 oh. Oi, de paplepel. Oh, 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 oh. Oi, de paplepel. Totaal irrelevant. Omdat hij daarnaast ook heel liefdevol is. Omdat hij soms de halve wereld draagt. Omdat hij straks weer reist naar ieder land. Totaal. Totaal. Totaal irrelevant. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Oi, de paplepel. Oi, oi, oi. Oi, de paplepel. Totaal irrelevant. Kijk zo'n appie, appie, appie. Hoi, en nieuw bij Albert Heijn is AH to go extra large, speciaal voor jou als wisselvallige dertiger. We hebben de winkel zo ingericht dat je nu nog langer schaamteloos in de avocado's kan knijpen. 2,50 per stuk en ze zijn nooit rijp. Wij zijn zo met onze tijd mee, zelfs het kassameisje is biologisch. En op zondag zijn de kaaskrantjes 1,25 want afgeprijsd. En we zitten heel handig naast je start-up op je universiteit, zodat je je alleen maar hoeft te focussen op de vraag of je wel genoeg presteert. Want als Mozes niet naar de berg komt, dan rebranden wij de berg gewoon. Dan verdubbelen we de prijs en dan kan hij niet wegblijven. Heel Nederland in de bonus. Gewoon bij Albert Heijn. Hoi, wij zijn de HEMA, de leukste activist van Nederland. En wij van de HEMA hebben iets nieuws om jullie, mensen buiten de Randstad, boos te maken. Dus wij van de HEMA presenteren trots genderneutrale worst. Heerlijk. Op een blank broodje met veganistische ketchup of lesbische mayonaise. Lekker voor onderweg naar een anti-Zwarte Pieten demonstratie of een staking. Of op de bank van je woongroep met volle mond Theo Hiddema belachelijk maken. Genderneutrale worst van de HEMA is de ideale snack. Te consumeren in alle badkamers, kleedkamers, toiletten. Lekker voor onderweg. Het komt verdacht dicht bij veganistisch vlees eten. Echt HEMA. Ik zie een land dat handen uit mouwen steekt. Recht door zee, waar iedereen gelijke kansen heeft. We draaien niet om de problemen heen. Ik zie een land waar je kan spelen. Jezelf ontwikkelen, jezelf vervelen, want alles is geregeld en de wind zit mee. Ik zie een land dat anders. Eigenzinnig, maar wel verstandig. Niet bang voor verandering, want nieuw is spannend. Ik zie bussen, treinen, files, kleine bedrijven die stilstaan of rijden, maar we komen altijd op tijd. Ik zie hulpverleners. Creatieve geesten, ondernemers en samen slaan we de handen in één voor een beter Nederland. En daar houden wij ons ook mee bezig. En is het fijn als je een aantal dingen zeker weet. Dus wij van VJV hebben de perfecte verzekering voor alle wereldverbeteraars.
Met de verzekering weet je het zeker. Mijn verzekering is verzekerd. En dat is soms prettig om te weten. Dus kijk razendsnel op www.verzekerdjeverzekering.vjv.nl/infrabrochure. Nicole zit op haar picknickkleedje. Haar mand vol lekkere dingen en een verklaring van goed gedrag. Charlie en Gerson zijn eindelijk klaar. Die fucking reclames. Ze haalt haar eten uit haar tas. Een ananas. Een prei. Kurkuma. 1 spersieboon. 2 spersiebonen. 3 spersiebonen. Er staat een lichte wind. Een fles witte wijn. Misschien schenkt ze zichzelf wel een glaasje in. Oeh, maar zit er wel een kurkentrekker in met mijn hand? Gelukkig. Van de voice-over hoort ze dat het een draaidop is. Niks is echt erg in de zon. En ik kijk zo lang naar je gezicht. Ik zie alles. Ik zie die kleine zwarte puntjes op je neus, die ik ook heb, die denk ik iedereen heeft. Ik zie dat zachte haar zo bij je voorhoofd, daar waar je echte haar nog niet begint, is een beetje donzig, heel blond. Ik zie dat je bruin bent geworden, maar niet op je oogleden. En de puntjes van je ogen, daar waar de slaap zich verzamelt soms, die zijn zo roze. Zo roze kunnen denk ik alleen de puntjes van jouw ogen zijn. Of kattenpootjes of sommige schaamlippen misschien. Ik kijk zo lang naar je gezicht dat ik eigenlijk ook aan andere dingen begin te denken. Dat gebeurt. Ik denk aan mijn moeder. Ze snippert lenteuitjes op een plastic snijplank. Ik zie haar vanuit de tuin. Ze staat in de keuken en in de keukendeur hangt zo'n gordijn. Zo'n kralenketting gordijn met van die touwtjes en van die brede bordeaux-rode kralen van hout. En aan de bovenkant zijn ze een beetje verkleurd, omdat daar de zon op valt. Daar denk ik aan. En dan zie ik de lucht weerspiegeld in je ogen. En de lucht is zo mooi blauw. Er staan een paar wolkjes, maar het is gewoon zomer. Wat een prachtige dag, wat een mooie dag, wat een mooie lucht. Maar we liggen in een tent. Dus het kan de lucht niet zijn, weerspiegeld in je ogen. Het zijn je ogen zelf. Of u zo vriendelijk zou willen zijn, dus de zaklampfunctie van uw telefoon op mij te richten. Je mag je aangesproken voelen. We gaan ook iets heel vreemds doen voor Omroep Friesland. Dus dachten, dan doen we een beetje publieksparticipatie erbij. Het zijn straten van lantaarns met kabbelend water. Bruggen met vergeten sloten die op aanzichtkaarten staan. De straten van trams die voorbij razen. Fietsers kijken ze haasten en toeristen nog meer toeristen als een cluster stromen ze uit Centraal. Maar dit zijn de straten van Johan, van Appie en van de Laan. Dit is Betondorp, Nieuw-West en de Baarsjes. De straten van Ramses, Anne Frank, André Hazes, het levende standbeeld dat op de Dam staat. Ook hij is een Amsterdammer als de paaltjes aan de afgrond van het trottoir.
Want dit zijn de pleintjes waar je speelde toen je klein was. Of uitrusten van je eerste keer verdwalen. Dit zijn de straten van de mensen die zich over de stenen verplaatsen. Om boodschappen te halen of het laat te maken in een kroeg in de Jordaanstraten. Waar het niemand uitmaakt hoe blauw je haar is, al is het fucking paars. Dit zijn de straten van Frankrijk, ruig wordt. En wie de ADM verbiedt, snapt het idee van vrijheid niet. Ik zie grachten en stegen die zich kronkelen met een reden waar je fiets nooit veilig staat. En deze straten zijn aderen. Wij leven hier als rode bloedlichamen. Samen houden we het sociaal. En deze straten hebben mij gemaakt. Van de trots op Ajax tot de Nieuwmarktwellen, deze straten zijn mijn DNA. En het is prachtig, een plek gelijk een land waar menig zijn hart aan heeft verpand. Maakt mij trots te kunnen zeggen, dit zijn de mooiste straten. Want dit blijven onze straten. Dit zijn de straten van Amsterdam. Veld voor veld lag enkele steken, maar wat is er enkel op een mensenleven? Je stoft je af en staat op. Je verliest nog een keer en dan nog een keer, maar volgend seizoen dan win je weer. Dan volgt nog een seizoen en nog een seizoen. En ineens zijn je billen dik. Oh, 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 oh. Ben je al waar je wil? Waar je al waar de wind? Gaat het iets te hard of staat het te stil? Heb je je propaduizen? Zoek je inmiddels naar een huisje? Boompje beestje kwam uit het niets. Kookwekker, mottenballen, babyfoon, wasrek, kraslot, semi-natte droom. En ineens zijn je billen dik. Oh, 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 oh. Oh na na oh oh, oh na oh. De kamer is een kooi. Het reclameblok voelt als een vakantie en je moet dringend even weg. Wat wil je echt? Volgens je psycholoog, je zegt posen van zilver. Niet te snijden en het glimt zo fijn. Niet dat ik daaraan denk. Maar wat wil je dan echt? Doe dan succes. Maar succes is slecht voor je hart. Doe dan maar liefde. Liefde is een dure grap. Doe dan de morgen. Vul me nog maar met een morgen. En nog een morgen, en nog een morgen, en nog een morgen, en nog een morgen. En ineens zijn je billen dik. Oh, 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 oh. Ineens zijn je billen dik. Oh, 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 oh. Zondag kunnen we weer wandelen. Oh, joh. Zonder dat het zonlicht ons bedondert. Laat je haar maar groeien. Maar als het zo goed zit, is het ook goed, liefie. En ik heb liever dat je alles zegt. Boeddha, Boeddha wist het ook niet. Nee, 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 nee. We zagen elkaar voor het eerst op een bankje. Zij zat daar, benen over elkaar, regelaars aan en ik vroeg, hey, weet jij waar de Bilderdijk is? Straat of kade, vroeg ze. En ik fronste, kade, gokte ik. Ze legde me de weg uit aan de hand van de tramrails. Daar waar 2 er 4 worden links, daar waar ze kruisen rechts. En ik vroeg, werk je bij de tram? Nee, zei ze, mijn vader heeft een modelbaan. Dus ik knikke. En ik denk, misschien moet ik niet vragen of hij autistisch is. Dus iets zeggen over trams nog of iets over het weer. Maar ze redde me, ze zei, wat een mooie trui heb je aan. En ik ademde uit, keek naar de plooien van haar lippen en ik zei, dankjewel, wil je hem hebben misschien? Het was mijn reservetrui.
Zo een voor in de herfst over een t-shirt heen. Hij was beige, beetje kriebelig. En op elke elleboog zat een flamingo geborduurd. En elke keer als ik hem aandeed, vroeg ik me toch af wie zoiets had bedacht te maken. Dus ik trek mijn trui uit en ik geef hem aan haar. En ze zegt, oké, maar wat als je spijt krijgt? Dan bel je me. Maar ik heb je nummer niet. Oh. We lachen, zei zachter. En even staan we daar niets te doen. Ik weet niet wat ik met mijn handen moet. Pak je telefoon niet dan, zegt ze, maar die is leeg. Dus ik geef haar een pen en ik zeg, schrijf je nummer maar op mijn arm. Ze schrijft en het kriebelt. Haar 9 steken uit onder de regels, zoals bij een G of een Griekse ei. Ze voelt aan de structuur van mijn trui in haar handen. Hij is nog warm van toen ik hem aan had en ik hoop dat ze dat fijn vindt. In de hals van deze trui kun je mij het beste ruiken, wil ik zeggen. Maar ik doe het niet. Ik steek mijn hand uit, schud de haren. Ze heet Marieke. En dan fiets ik weg en ik volg de tramrails, daar waar 2 of 4 worden links of rechts, maar ik moet iets fout hebben gedaan, want na een tijdje ben ik er nog steeds niet en begint het te regenen. Het is toch al koud in een t-shirt en het nummer op mijn arm veegt uit. Na een tijd kan ik zelfs het verschil tussen de 7's en de 2's niet meer zien. En als ik eenmaal in het café sta, kijk ik naar mijn onleesbare onderarm en ik heb spijt. Het was winter geworden. En ik was onderweg naar de uitgang van het Stedelijk Museum. En daar, bij de garderobe, keken 2 flamingo's mij van onbekende ellebogen aan. Dus ik ben er al heen aan het rennen. Marieke, zeg ik leg mijn hand op haar schouder. Marieke, Marieke. Ze draait zich om, hij, in mijn trui, draait zich om en ze zegt, hey, met een vraagteken. Dus ik zeg, van de trui. En ik wijs met mijn duim naar de trui. Oh, zegt ze, nu lacht ze, soort van echt. Hij vertrouwt het niet. En daar staan we weer niets te zeggen. Hij doet een arm om haar heen. Wil je hem nog terug? Vraagt ze. Het is een heerlijke trui, zegt hij. Tegen haar of tegen mij misschien, maar ik heb het al door. Ik zeg, nee joh, hou maar. Fijne dag nog, jullie. En ik steek mijn hand op, loop weg, kijk niet om. En ik heb spijt. Doe mij een King Deal met extra weemoed. Geef me twisted fries en recycle vlees op een droog broodje tevredenheid in de klauwende armen van stervend TL-licht. Mag ik wenen om ons gebrek aan saus. Het is 3:30. En alles dat geel is, kan kaas zijn. Ook jij. En ik denk dat het goed is. Omdat je mooi smelt en jezelf verzadigt. Vloeibaar was je toch al. Vloeibaar en zacht. Het is koud hier. Leeg en dronken. Liefde is een groot woord. Dus spreek mij niet van honger of verteringsdrang. Het rietje is recht. Het kan niet buigen. Voor zulke luxes ging je naar de concurrent. Dus Gerson, heb je eigen kinderen? Oh ja, ik heb een zoontje. En hoe gaat het? Ja, prima. Ja? Ja. Ja, ik zou soms misschien wel eens iets meer een typische artiestenvader willen zijn. Weet je wel, zo eentje die hier en daar een flink steekje laat vallen. Omdat hij wel zielsveel van zijn kinderen houdt, maar dat het houden van nooit weg heeft kunnen nemen dat hij is wie hij is. En dat is gewoon een zootje ongeregeld bij vlagen. Kijk, ik zou misschien wel eens de ruimte willen hebben om mijn zoontje ook eens flink teleur te kunnen stellen. Ik zeg niet dat ik dat wil. Ik zou misschien alleen willen dat het soms een optie was. Ik heb nu het gevoel dat het niet eens een optie is. Ik heb het gevoel dat als ik een keer zijn luier te laat verschoon, dat mijn vaderschap op het spel staat. Laten we wel wezen. Ik ben donker. Niet samen met zijn moeder. Behoorlijk aantrekkelijk. Ik
stond voor hij geboren was al 3-0 achter, toch? Hey, en de toekomst dan? Nou, wat ik net over ambities zei, meen ik wel. Ik heb niet zo'n zin meer om de hele tijd maar met een soort van morgen bezig te zijn en vandaag dan maar uit je handen te laten glippen. Ik vind het wel goed zo. Ja, maar ik bedoel, je denkt er toch wel over na. Hoe wil je dan oud worden? Nou, als ik heel eerlijk ben, heel veel ouder dan dit hoef ik in principe niet te worden. Je zal mij niet betrappen op net iets te oud zijn. Kijk, laat me het zo stellen. Ik geloof in mijn zoontje dat hij het makkelijk gaat redden zonder mij. En ik ga het echt niet meer redden zonder mijn moeder of mijn oma. Wil ik ook helemaal niet. Dus ik denk dat ik in die zin ook gewoon een beetje egoïstisch ben. Dat ik liever heb dat zij straks zonder mij moeten dan ik zonder hen. Een zak met kiezelstenen raakt de tegels. 100.000 botsingen of kleine kusjes. Knispert zoals je iPhone-scherm verbrijzelt in slow motion. Zakt in elkaar en vergeet. Er zit schoonheid in kiezelstenen. Dingen die elkaar niet kunnen knuffelen, zoals lucifers, maar wel gezellig klinken als jij dat doet. Ik doe het. Druk de stenen in de vorm van mijn lichaam, sluit ogen en droom weg bij een op maat gemaakte toekomst. Maar armen begeven het. Een zak met kiezels raakt de tegels. 100.000 kusjes of kleine botsingen. En zij maakt tedere aquareltekeningen. Van botten en begeerte. Maar niet elk maanlandschap is een landing waard. Het hoogste gebouw. Binnen een reistijd van 8 minuten. Daar sta ik. Zakken vol last, handen omhoog geheven, schreeuw ik naar het firmament. Kijk, ik ben een volwaardig mens. Ik heb stenen gekozen. En deze draag ik ook. Ik hoop niet dat ik in de weg loop. Maar wat doet u dan? Waarom trilt uw hand? En is dat water wel afdoende voor die wilde plant? Ik heb vandaag iets nieuws geleerd. Bij biologie, wilt u het zien? Of niet? Hoeft allemaal niet nu. We hebben nog een zee van tijd, toch? Rent u door de kamer, waarom rent u dan? Waarom rent u door de dagen heen? Straks bent u door de dagen heen. Begint dat al te dagen, rent u. Daarom al wat trager valt u. Hard nog te bedaren, is het oorlog daar. Klinken daar schoten en schuldgevoelens door elkaar. Klinkt de spijt dat u toen de tijd niet terug naar huis toe bent gegaan. Kijk, want zeeën overbrug je, maar tijd spoelt nooit terug. En over tijd gesproken, hoeveel is een halve eeuw dan waard? Een alleraardigst liedje kabbelt door de kamer nu. Dat cassettebandje klinkt net nieuw. En tegelijk alsof het altijd al. Vindt u bloemetjes, bloesjes passé? Zijn die lampjes nog oké? Mag ik hier aan zitten? Nee. Kijken we samen straks tv? En koestert u alles door het klagen heen? Zoveel dozen bami, langer dan een leven lang.
Maar wat als dat noodweer nooit meer komt? Of denkt u liever andersom? En frituurt u nou oesters? En wat gaat u daar dan mee doen? Krijgt u bezoek straks? Of is het meer om het gevoel? En met een zucht ploft u in uw stoel en staart u nergens naar. Hoe bent u dat aan het ervaren? Nergens naar te staren, in die stoel daar bij het raam. En houdt u nu niet meer van kaarten en of lingo letters raden. Het journaal kijken en klagen en of frutseltjes verzamelen. Of worden die gewoon te zwaarder als je ze alleen moet dragen, mist u opa nog. En heeft u het nog koud wanneer het tocht? Soms lijkt u steeds een beetje meer verlost. Het is even alsof alles heeft geklopt. U geeft mee, u zet af en dan duikt u de nacht in. Is het daar mooi? Gaat u daar blijven? Of bent u morgen weer gewoon van ons? Een paar huishoudelijke mededelingen. Mogen we even ze hebben hier echt een leger aan technici en wij hebben er ook een meegenomen. Dus ik ga ze niet allemaal noemen. We mogen een applausje voor de crew van het licht en techniek. En voor Jacco. En een applaus voor de persoon die we wel gaan noemen, die heeft ons uitgenodigd. Mogen we een applaus voor Jacco? En dan ga ik nu iets heel goeds willen. Mogen we een applaus voor Omroep Friesland? Dan sta ik in de buurt, toch? Oh ja, maar dit was het al, toch? Nou, dan nog een applaus voor hoofdletter 3. Gerson, Toon en Nicole, dankjewel. Fantastisch, we hebben erg genoten. En nou, dit was het voor deze keer. Maar ik heb ook nog iemand te bedanken. En die gaat een hekel aan mij krijgen. Waarom? Dus Iris Bos, wil je even naar voren komen? Ja. Want waarom vraag ik nou Iris Bos hier naar voren? Want wij zijn in 2017 begonnen met proefuitzendingen van Iepen Up Live. En nu zijn we hier. We hebben inmiddels 500.000 views op zitten. Nou, elke keer kijken er meer mensen. En we zijn heel blij dat jullie elke keer komen. Maar Iris, zonder jou was het niet gelukt. Want jij was vanaf het eerste moment erbij. En Iris gaat ons verlaten. Maar met goede reden. Niet omdat wij zo verschrikkelijk zijn. Maar Iris, waar ga je naartoe? Amerika. Wat ga je er doen? Op reis. Kijk, en dat moet je natuurlijk nooit doen. Een jonge vrouw tegenhouden die op reis wil. En wij voorspellen zelf allemaal dat ze binnen 12 jaar de president van de Verenigde Staten is. Want dan hebben we daar een president Bos. Want ze heet Iris Bos. Ik wil graag even een applaus voor Iris. Want zonder Iris was het met Iepen Up nooit goed gekomen. Bedankt. Mooi, dit was Iepen Up voor deze keer. Volgende week ook zeker komen. Dan heet ons programma God Loves Fags. God houdt van homo's. En we gaan praten met mensen die uit de islam komen. Christenen die ervaring hebben met die twee intieme dingen. Namelijk seksualiteit en geloof. Daaronder Tovik Dibi komt. Ex-GroenLid, Tweede Kamerlid. En heeft 2 jaar geleden het boek geschreven. Jinn, over zijn coming out. Hij noemt zich nog steeds moslim. En hij is nu ook heel erg in de open gay. Dat is wel een avond met extra beveiliging. Dat moet blijkbaar als je gelovig bent en gay bent. Dus u moet weer even uw idee meenemen. En we kijken in uw tasje.
Maar dat past ook wel weer bij het onderwerp. Dus tot volgende week. Bedankt voor het chen. En geniet nog even lekker Nijmeesken. Hoi, bye.